Bij de spoedeisende help hebben ze de hond vol on coma-soepers. Uit onderzoek van Bennedokters docht blikken dat het probleem van alcoholvergiftiging alle jaren weer groter wordt. Bij soms een levensgevaarlijke extreem. Nou ja, dat was een jongen van een jaar of 15 met een extreem hoog gehalte aan alcohol in zijn bloed, een promillage van 3,3. En er zijn allerlei complicaties die je kunt verwachten bij zo'n alcoholvergiftiging. En gelukkig heeft hij het zelf gered, maar we hebben wel op punt gestaan om hem te helpen met hulp van de dialyse. Gelukkig was het niet nodig, maar we zijn natuurlijk heel bang dat we in de komende tijd jongeren krijgen die daar wel aan toekomen. Vrienden hier rekken 32 Friese jongens en famkes van gemiddeld haast 15 jaar uit de tiert. Nevens de Bennedokter is dit maar een topje van de ijsberg om lang net alle jongeren in het ziekenhuis komen. Heiten, mem en met name politici jouwen al jaren het verkeerde voorbeeld, zei de Vries. Politici met een bier op televisie zien lopen. Ik vind dat een gek woord. Ik denk dat diezelfde politicus het niet leuk vindt om afgebeeld te worden met een naald in zijn arm met heroïne erin of met een sticky in tussen zijn lippen. Dat zal hij niet leuk vinden. Maar een bier, ja, blijkbaar vinden wij als volwassenen het gebruik van alcohol zo leuk en zo normaal dat we dat doen. De verlachtingscampagnes van de Oranje jaren werk je net meer, zeggen de Bennedokters. Waskoogje is net genoeg. Het wordt nevens garantierd voor de volgende stap. Nee, dat kan net! Daarom vreeg je ze Den Haag om de regeljouwing aan te scherpen. De leeftijdsgrens om te kopen ligt bij 16 jaar. Onder de 16 mag je niet kopen, daarboven wel. Nou, ik vind dat niet kunnen. Ik vind dat onder de 18 jaar moet je geen alcohol kunnen krijgen in Nederland. Want onder de 18 jaar is alcohol gewoon hartstikke schadelijk voor je hersenen en voor je lijf. Moeten we niet aan beginnen. Dus zo snel mogelijk de grens omhoog.